ACCS Aruba, buon tardi. Wij zijn een International Debt Collection Agency, dus incasso doen wij. Wij doen dat vanuit 5 landen momenteel. Dus de basis, headquarters is in Nederland. Zitten wij in Duitsland, in Turkije en op Curaçao en nu dus ook op Aruba. En wij zijn eigenlijk, doen wij global, dus of nou klanten van ons vanuit Zuid-Korea komen of vanuit India. Wij collecten dat all over the world en met name vanuit deze regio is het natuurlijk Dutch Caribbean en Latin. Dus of het nu een schuld is die ontstaan is in Zuid-Korea en die hebben producten geleverd aan bijvoorbeeld een bedrijf in Ecuador, dan zijn wij de tussenpersoon die dat voor hun oplost. En verder doen we doen zowel business to consumer. Dat is meer de financial market en loans en stuff like that. En verder doen we heel veel business to business. Op dit moment hebben wij heel veel zaken lopen vanuit Europa op de voormalige Nederlandse Antillen, dus de Dutch Caribbean. En we hebben ook klanten hier zitten natuurlijk, waar dezelfde weg is. Hè. Dus je kunt begrijpen dat heel veel mensen die schulden hebben gemaakt in de Dutch Caribbean, die zijn naar de US of naar Nederland of naar Colombia of naar Venezuela of whatever. En wij lossen dat op voor onze klanten en dat zijn met name hier op Aruba zijn dat financial solutions zeg maar. Dus wat ik al zeg, met name veel business to consumer en dan heb je dus over loans als car loans of credit card loans of whatever. Ja. Wij als voorbeeld, we zijn nu dus pas actief op Aruba, maar bijvoorbeeld de Centrale Bank op Curaçao en Sint Maarten, die hebben ons ook ingeschakeld om consultancywerkzaamheden voor hen te doen. Om met name bankaire zaken op te lossen die in het verleden natuurlijk iets minder goed gingen. En dat doen wij ook daarbij, ja. Maar onze main business is wel echt het collecteren van uitstaande kosten, zeg maar, van uitstaande leningen. Ja, absoluut. Normalmente we pedimos dulta com a ACCS para nós poder uma solução para o cliente para pagar na deve maneira que ele explicou anterior também que tu entendebe of hopi entendebe e na Aruba também entendebe e a dulta para nós poder uma solução e não chega bruto se que cliente não. Tem o que não está indo bom e o papo na Aruba nós não começamos a trabalhar full mi mês ainda, pero eu vi que está indo bom, pero através de queda de maneira que como está atender o cliente, então como está approach cliente, dando ao cliente uma solução. Para tomar contato com nós, iedereen pode vir na nossa oficina, que na Victor Hugo Straat 8, linha 3. Of na pode tomar contato com nós via nosso e-mail também, que está info@accs.aruba.com. 4, 3, 2, 1. Cheers guys! Cheers! Cheers! Cheers, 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 cheers. Thank you. For the next chapter! Cheers.